Jee. Kijk eens, Harry. Amper slice je. Wat is dat nou? Wat is waar nou? Ik denk niet iets wat zeggen, hoor, banane. Ach, wat, mijn vriendin. Ik heb maar mijn seizoenen waar ik zo mezelf praat. Maar dat is nog niks. Je moet horen hoe ik alleen mezelf een hele staafmeeting heb. Je sorry, jij kan daarom doen nonsens praten. Harry, zo. Dank je. Jenne, sorry. Die tweede kopje thee in 20 minuten. Ach, mijn vriendin, wie wat ik besef. Want het bij een lang glas een kopje thee of koffie samengedronken. En het lekker gezels. Zo moet niet klaar niet. Drank. Ook weer waar, nee? Kom dan. Zat lekker. Het is sorry. En nou is hij zeker lang gaap. Ik weet niet, jong. Ik ren nou skielik bij je vaak. Jij liegt zeker, mijn vriend Dora. Dat is je blootreed. Wat zei jij? Ik is vaak. Ah? Salvia. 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 Hey. Hello? It's me. Yeah, you can come here so now, inside. Okay. Hey. Welcome. Oh, sorry. So nice to see you again. Oh, it's so nice to see you twice, Mandy. And for you, twice, Henry. Well, it's nice to see you too, Sari. So where did you say is the bedroom? You sleep in there, so. But what you come in here, so now? Straight there, so side. Ne? Yeah, you can see. My house look very, very nice. I make now very nice. A while back is my soda house now. My Tuda house, yeah. Oh. Yeah, yes. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En Lotto. Goodbye.